Ja, over een paar weken is het weer zover, het Hulster Buurtredenen Festival. En ook dit jaar gaan we bij Buurt Buiten de Ton weer terugblikken op de afgelopen jaren. Maar vooral ook vooruitkijken op de buurt die eraan zit te komen. En vandaag heb ik afgesproken met 2 buurtredners, waarvan de eerste daar een beetje verstrooid staat te kijken. Hey Frans! Hey! Wat sta hij daar nou te doen? Oh ja, ik sta nu bij het monument, schitterend monument. Door mooi versierd, door die dames die aan dat altijd doen. Maar ze mogen van de gemeente hier wel eens het vuil van tussen komen halen, want dat trekt op niks hoor. En hier, kijk eens even verder. Een losse steen hè, dat kan toch niet. Zo'n schoon monument, dat moet toch netjes zijn of niet? En het is camera bewaakt hè, zie je dat? Ook nog. Ja, waar zou die staan die camera? Op het stadhuis denk ik hè. Ik had de hulp hier niet verwacht, zeker, dat ik dat shoppen moet zo mooi. Die moet niks van mij hebben, dat beest. Kom. Nee, schat. Ha, Luxke. Hey Martijn, alles goed? Jazeker, met jou. Ja, dat is bekend terrein voor jou. Hier de stal, Dit is de dames. heel bekend terrein. Dit is, hoeveel koeien staan hier zo in? We hebben er 220 in de melk. En dan nog het nodige jongvee, 130 stuks. Dan vraag je je toch af, waar haal je dan de tijd vandaan om nog aan een buurt te schrijven, om het te spelen, om het te repeteren? Ja, toch maak je daar tijd voor. Mijn vrouw zei een paar jaar geleden, zoeken ze een hobby. De kinderen zijn al wat groter, zoeken ze een hobby. Dus vandaar ben ik met buurtredens begonnen. Ja, dat is misschien wel goed om daar even naartoe te gaan naar het begin. Ik weet nog wel de eerste keer dat jij in de ton stond. En een beetje zo de spanning in de zaal van wie zou het zijn, de nieuwkomer. En jij kwam op. Klopt, ja. En jij begon. En ik moet eerlijk zeggen, ik wist nog steeds niet wie je was. Maar het leek ook absoluut niet alsof het de eerste keer was dat je in de ton stond. Want je stond er te praten alsof je het al 20 jaar deed. Zeg, Fonske staat in tonneken. Ja, dat had nog wat voeten in de haren. Ik mocht eigenlijk eerst helemaal niet meedoen met een buurt. Ik was te klein, ik moest nog wel wat groeien. Ja, ik zei, dat kun je nog lang wachten. Hè. En wel, ik weet goed gevonden, zit hij niet in de Van Verwer. Dan gooi je maar als eerste, dan raak ik hem nog niet kwijt. Ja, met de opkomst, als je daar voor die klapdeur staat, dan denken wij, jezus, wat doe ik mijn eigen aan? Hè? Dan komt de spanning zo, maar eenmaal als je op de catwalk loopt, dan valt het van je af. Was dat meteen al vanaf de eerste keer dat je eigenlijk al zoiets had van ja, dat klopt, ik sta hier op mijn plek? Nee, toch niet. Het is best wel heel spannend. Ja. Allemaal. En is dan hier in de stal, is dat dan een goede plek? Repeteer jij hier je buts of bedenk jij hier je tekst? Of hoe, Ja, hier kom ik toch redelijk tot rust. En als je dan tussen de koeien loopt, ja, die zijn eigenlijk het publiek. Hè? En lachen ze wel eens? Nee, die lachen niet, maar ze loeien ook niet. Dus ik denk als ze het wel aangenaam vinden. Ja, nou zeg ik straatvee horen in onze schone binnenstad. Hè. Ja, dan mocht er van alles mee en dan zie je van alles. Hè. Zo stond ik van de zomer eens heel toevallig bij die mannen aan de Leugenhoek te hoeren. Kom Jos van Eck voorbij. Ah, Vansken, had ook weer druk, zie ik. Maar van werken had niet duurt, hè. Ik zei, nee Jos, dat weet ik, maar ik ga het risico toch niet nemen. Hey, we staan hier voor een monument, maar ik sta hier ook naast een monument. Want je bent een soort wandelend buurtredensmonument. Ja, hoeveelste jaar is het in de ton? Voor mij is het 42 jaar in de buurt. Vanaf 1984 ben ik al betrokken bij de buurt. En ben jij dan eigenlijk ook de jaar, enige in de stichting nu? enigste in de stichting, daar ben ik wel een beetje trots op. Vind ik Ja, dat wel snap leuk. ik. En ik denk iets van 35 keer in de ton, denk ik, zoiets. Ik weet het niet precies, want daar had ik beter op moeten letten. Want dan had ik het thuis nou kunnen kijken. Heb je niet heel veel jaar overgeslagen? Nee, ik heb een paar jaar overgeslagen. Ik heb het ook 2 keer gepresenteerd. Met liefde en plezier. Ook heel leuk om te doen. Maar in de ton vind ik toch nog eigenlijk wel iets leuker. Alhoewel dat het presenteren heel flauwekul is. Ik kan zeggen, wat is het verschil om te doen, zeg maar? Nou, het verschil om te doen is dat in de ton, dan ga je 1 keer in de ton. Je bereidt je voor op 1 voordracht. En met het presenteren, ja, als er 6 buurtredens zijn, moet je 6 keer je eigen omkleden. 6 keer dit, 6 keer andere typetjes. Het is wel kort, maar Dus je hebt een hele drukke avond als presentator. Ja, dan heb je een verschrikkelijke drukke avond. Een groot Amerikaan op de markt.
Enfin, die komt uit zijn auto en zegt, where do you have to put my money in the automaat zitten tegen mij. Ik zeg, over daar, heeft mijn Engels ook niet bij. Over daar. Ik zeg, you put the coin in the glyph. En... Jij bent er natuurlijk al vanaf het begin bij. Hè? Weet jij nou nog hoe het 42 jaar geleden is ontstaan? Waarom het opgericht is? Om deze club op te richten? Aanleiding, dat kwam eigenlijk van bij Brood, van Tiffany's. En die kwam uit Brabant en die had dat daar al, dat tonpraten kennen ze daar in Brabant. En die had het idee om dat naar Tiffany te halen. En toen belde hij mij op, Arnold Koenen, Peter Dobbelaar en Reggie Buisrogge. En hij had zelf gezorgd voor Pierre Knoops als trekker om dus die buurt, om de mensen binnen te krijgen in zijn zaaltje. En daar hebben we 1 avond gedaan op een zaterdagavond. En er zat helemaal vol, ik denk dat er misschien 200 man was of zoiets. Hartstikke leuk. En toen zijn die vervolgen gekomen. Hè. Nou lijkt het toch wel een portefeuille op zich. Ja, Frans, en die grappen, hoe ontstaan die nou? Hè? Is dat gewoon iets wat je ziet op straat, zoals het vuil op het monument? Ja, natuurlijk zoiets, maar ja, goed, niet alleen dat, ik heb nog wel wat meer. En laten we misschien nog eens naar de Knossel gaan. Hè. Ik bedoel, naar de Knossel lopen, want daar, weet je wel, we gaan er naartoe. Het is koud, we kunnen een beetje beweging gebruiken. Prima, Kom, dat is goed. Let's go. Om eerst met te beginnen, wat is jouw stijl buurtreden? Hoe zou je dat, als je dat moest omschrijven, wat voor soort buurtreden ben jij? Minder op politiek gericht, denk ik. Beetje breed. En ja, ik vind het altijd gevaarlijk om mensen te beschadigen. Nou ja. Dat wil ik sowieso niet. Ik wil toch iedereen in de ogen blijven kijken. Dus bij jou is het meer gewoon de alledaagse, flauwekul wil ik het niet noemen, maar onzin ja. In plaats van echt heel op de man of op de vrouw. Ja, Ieder weekend dit jaar moeten wij werken, hè? Dat is bij Vestrok, hè? Om de boel op te kuisen. Hè? Nou, dat is jaren hoor, want Vestrok, dan moet je gewist zijn. Hè? Nou, niet voor de muziek, hè? Maar voor de gezelligheid. Hè? Toontje Maas was er ook, die avond. Ik heb die avond nog bij Toon zijn nek gezeten. Hè? En Toon zei, er loopt die feestschool vrouwvolk rond. Hè? Ik zei, dat kunnen hij helemaal niet zien, jongen. Nee, maar dat voel ik in mijn nek. Kan je in je eerste buurt, die straatveger, kan je daar nog een grap of een stukje uit die buurt waar je nog herinnert van, god, daar werd toen zo goed op gereageerd of er werd zo hard om gelachen, dat je daar nog eens bijgebleven? Jawel, heel het stuk eigenlijk van Vestrok, dat ik gevallen was op mijn knie. En dat Glenn de Kraker me opraapte en dan zo heel het verhaal dat hij me naar de EHBO bracht. Glenn de Kraker was er als de kippen bij, hè, om mij op te rapen. Hè? Hij zei, gaat het voor ons, gaat het? Oh, ik zei, mijn knieën. Hij zei, weet je waar, ik breng haar wel even naar de EHBO. Dus Glenn die zat me op dat bankje daar. Hij zei, dat vrouwke zat er zo wel even naar kijken. Hij zei, hij redt het hier wel, hè. Hij zei, maar niet voor het een of het ander, hoor. Dan werd ik al zo goed geholpen, hè. Nou, hij de volgende keer zeker wel op mij stemmen, hè. Ik zeg, Glenn, ik ben op mijn knie gevallen, niet op mijn achterhoofd, hè. Ja, en dat is heel mooi ontvangen ook bij het publiek en ook bij Glenn de Kraker, want die vond het geweldig. Dus er was toch een stukje op de man, maar dan toch maar niet, op een leuke manier. Op een leuke manier, niet dat je hem de schade toebracht. Ja. Dus, ja, Luc, ik geloof dat wij hier weg moeten, want er moet gevoerd worden hier. Ja. Ik wil graag nog even vooruitblikken op de buurt die nou komt, maar dat is misschien lekker als we dat gewoon even binnen voor de kachel doen, of niet? Dat is prima, dat is een heel goed idee. Ik ben lid geworden van de Pétanque Club Pour Plezier in Dalveman. Want wij spelen daar onder Knossel. En dat spel niet interessant is en we roken ons geen bal, dan kunnen we op zondagmiddag altijd nog Knossel kijken, want daar is soms meer kans dat ze maar roken als bij ons. Sorry. Ja. Hey, maar het is nog een paar weken en dan is het alweer zover. Hoe sta jij in de voorbereidingen? Ik sta er redelijk in, maar ik moet nog eens met mijn vrouw erover hebben, want die is altijd een heel goed klankbord, zou ik maar zeggen. Is dat altijd zo? Altijd, toujours. Is zij de enige die voor jou als klankbord Nee, helpt? ik heb nog wel iemand die had altijd nog eens even, als ik hem bijna klaar heb, ga ik er ook altijd nog even naartoe. Ja. En we staan hier nou op de Knossel. Ja. Die speelt die een rol in jouw buurt? Ik heb een klein dingetje erover, omdat er in Hulst over geluld wordt. Dan zeggen ze, is het nou zoveel beter en is het nou zoveel slechter?
Is dat zoveel beter of is dat zoveel slechter? Ja, Ja, Ik weet het niet. wat is jouw oordeel? nou ja, wat ik vind, het ziet er heel netjes uit. Het ziet er wel netjes uit. maar Ja. zo Laten we het zeggen. daarop houden. En als de mensen langzaam rijden, dan denk ik dat er niet veel gaat gebeuren. Maar voor de rest, ja, ik weet het niet. Als ik iets dat is waar en helpt het niet veel, denk ik. Ik denk het ook niet. Ik moet wel zeggen, Jos, die doet heel veel voor de handboogschietvereniging Sint-Jan van Steen. Hè. Goh, ja, wat hij was met pijl en boog omhoog geschieten. Nou, fijn, hij schiet omhoog, maar die pijl die komt naar beneden en die viel rot op zijn kop. Hè. Dus hij had een ogen geschoten van eigen. Nou wil er een, die wil, de gewonde Jos, wil die daar helpen. Dus ze roepen van een einde, wij zijn maar van het Rode Kruis, wij komen eraan. Hij zegt, je moet niet komen, want ik heb thuis al gegeven zitten. Ja, Luc, we zitten niet lekker bij de kachel. Dat is toch een stuk beter dan in die koude stal. Hey, het is nu half december dat we dit opnemen. De buurt is in het weekend van 20, 21 februari. Hoe staat het er nu voor? Hoe ver ben je? Nou, spannend, maar ik denk dat het goed komt. Ja? Ja, het komt altijd goed natuurlijk. Ja, Maar tuurlijk. ja, er zijn al behoorlijk dingen op papier. En de laatste weken moet je echt toch flink dooroefenen. Ja. Vorig jaar was jouw buurt natuurlijk de Pizza Courier, jouw tweede buurt. Hoe ben je op dat idee zo gekomen? Nou, dat kwam ook eigenlijk heel spontaan. Had Domino pizza's en dan zag je die fietsen rondrijden in de stad. Ja. met Al pizzadozen. die pizza. En daar kwam de New York pizza bij. Ik dacht, dat is eigenlijk een mooi iets om erop in te spelen. Ja. En wat is jou daarvan bijgebleven van die buurt? Nou, gewoon een hele leuke buurt vond ik. Uh-huh. Want het was toch wel spannend. Het eerste jaar was goed ontvangen door het publiek. En het tweede jaar, ja, dan wil je het overtreffen. Dat lukt ook altijd niet. En de mensen zijn toch benieuwd van, god, wat gaat hij het tweede jaar doen? Ja, dus als je het heel goed doet in je eerste jaar, dan dat is heel leuk. Ja. Maar dan moet je het volgende jaar natuurlijk ook weer waarmaken. Moet je het waarmaken. Hè? Ja, Want, ja. De mensen zeggen van, ja, laat maar eens zien wat jaar voor elkaar We hebben hadden hier allemaal pizza besteld. Ik zat net op de scooter onderweg hier naartoe. Nog even op Snapchat, Facebook, WhatsApp. Wie ik er op de Tivoli toch bijna met al mijn pizza's van de weg afgereden. Ja, wat de meeste ongelukken gebeuren nog altijd als de mannen hebben gezopen. Hè? Ja, want dan moeten de vrouwen rijden. Hè? Je zei daarnet bij het monument zei je ook van, ik kan er echt mijn ei in kwijt als ik in de ton sta. Wat is dat dan datgene wat je kwijt moet? Of wat gewoon je... zomaar lekker tegen de mensen aan lullen, dat vind ik zo leuk. Rijnenstraat, de Houtmarkt en in de binnenstad. Want ja, de vestingstad Huls die krijgt een nieuwe huisstijl. En in 2020 dan is er een groot project, mensen, dat wil het niet weten. Hè. Dan wordt een Tivoliweg in Hulst gereconstrueerd. Toch zijn ze op de Tivoliweg getuigd mee dat er binnenkort ook eens iets zou gaan gebeuren. Zeg. Want de laatste keer, als die opgeknapt is, toen reed een trein wel zo de Ulster nog. Die buurt is dus over een paar weken. Hoe ziet die voorbereidingen nou, die laatste voorbereidingen in die laatste weken, hoe ziet die eruit voor jou? Ja, veel oefenen. Ik neem hem op. En dan, als ik dan ga wandelen of zo, ik ga fietsen, dan luister ik hem telkens af te leren. om die tekst te leren. Ja. En ik ken hem nooit van buiten, maar dat weten insiders hier bij ons, bij de buurt, wel wat dat precies in elkaar zit. Maar het lijkt wel of ik hem goed van buiten kan. Dan horen altijd zeggen, of je dat dan maar kunt. Nou, ik vind het ook wel leuk om dat te kunnen zeggen. Ja. Maar ik kan hem eigenlijk nooit van buiten. Maar het lijkt wel of ik het goed kan. Goed in de zaal kijken en dan toch even wat tekst. Ja, dat je niet je kluts kwijt bent. Nee. En ik zei, of wat dan ook komt, de jaren, dat ik toch nog wel wat zenuwachtiger geworden Dat wou ik net vragen. Ben je nou een aantal jaren ook nog zenuwachtig? Ja, best wel. Wat je wil. Kijk, ik hoef... Het is misschien wat overdreven. Ik hoef niet meer te bewijzen of ik in de buurt, in de ton kan staan. Want dat heb ik wel bewezen. Maar toch wil je niet afgaan. Snap je? Nee. Je wil het altijd leuk blijven doen. Ja. Voor de mensen, dan ga je met 2250 man, dan wil je toch ook iets brengen. Hè? Ja. Dat is zo. Dan kom ik hier dan net even binnen gelopen. Ik dacht gewoon heel naar de wc. Liep ik zo de verkeerde toilet op. Kom gelijk Monique van den Dullet achter me aan. Meneer, deze is alleen voor de dames. Ja, maar ik zei die van mij ook hoor. Nou, ik weet niet of er al iemand naar de wc geweest is. Maar ik stond er voor die wc.
zit er zo'n dikke stroomvlieg in die wc-pot. Ja, dan hoor ik daarnet van Karel de Wolf. Nou is de bedoeling dat je daar met die straal op richt. Dat was de bedoeling, ja. Nou, dan hoop ik als ze straks de wc nog komen kuisen, hè. Nou, wat op de muur zat er ook in, hè. En op het plafond had ik hem te pakken, hoor. Ja, en wat natuurlijk ook nog voor een beetje extra spanning zorgde, was dat jij ook nog een beetje sukkelde met je gezondheid, toch? Wat gebeurde er? Nou, ik heb 11 januari een hartinfarct gehad. Hebben ze stents geplaatst. Dat was dus vlak voor de buurt eigenlijk. Dat was eigenlijk een paar weken. 3 weken krap, 3 weken voor de buurt. Dus... Dan had je het al helemaal af, gelukkig. Had je het al liggen. Ja, gelukkig had ik dan extra tijd om te oefenen. Ja. Dus ja, in het begin dacht ik, oh jee, de Hammenbuut. En ik moet het de collega's vertellen van de stichting. En dat is toch niet zo, nee. Zo leuk. Maar in ieder geval, dat is de goede kant uitgerold. We hebben wel achter het, in de coulissen gewoon het wat rustiger aangedaan. Precies. Maar het is best wel een intensief weekend. Ja. 5 keer optreden en alles bij elkaar. Ja. Dus, de hele dag zijn, een middag- en een avondvoorstelling. Ja. Ja. Dus het is best wel goed. Het is goed gekomen. Ja. Dus. En dan wilde ik ook al horen dat er een McDonald's in Hulst komt. Ik heb mijn eigen rot geschrokken. Ik zei, dat gaat bij een bandje, hè. Dus ik, net zoals Jannie's Loempjeskraam, die moest daar ook wel aan action. Dat was vast ook wel voor die Mac. Dus ik op oor het gemeentehuis. Ik zeg tegen dat vrouw, ik wil de burgemeester spreken. Eerste nummerke. Dan moet ik zeggen, kan dat niet straks, jongen, ik wil eerst naar Ilona. Ze zegt, zet daar maar neer, pak een bakje koffie. Komt er zo iemand bij jou. Komt Bart Holle stellen eraan. Ik zei, ook een bakje Bart? Nu niet, anders kan ik vanmiddag niet slapen zitten. En naast dat jij zelf in de ton staat, ben je natuurlijk ook vaak wezen kijken naar de buurt. Heb je nou 1 buurtredner van al diegenen die je gezien hebt, die een beetje een soort voorbeeld zijn voor jou? Ik vond altijd de pillendraaier, dat vond ik altijd mijn favoriet. Die mensen zijn jammer genoeg overleden dit jaar. Ja. En zelfs met de nieuwjaarsreceptie van de buurt was hij er ook nog bij. En dan hebben we tranen gelachen. Want dan had hij nog een anekdote en dan was hij maar aan het vertellen. Ja, dan zat hij echt weer in zijn buurtrednersrol. Ja, dan stonden we met een paar maanden rond. Ja, dan begon hij te vertellen. En dan, wat was er zo goed aan hem? Wat deed hij zo goed als buurtredner? Gewoon het simpele en herkenbare vernoemen. Ja. En ja, rustig op zijn gemak. Echt, ja, daar was ik altijd fan van. Ja, nou mooi. En waar kijk je het meest naar uit? Het weekend van de buurt? Ja, de starten. Dat de kop eraf is. Ja, dat de eerste geweest is. Ja. Spanning eraf is. Ja, klopt. Ja. Je doet het al vanaf het begin. Bij de oprichting was je al bij. Ja. Kijk je dan na zoveel jaar ook af en toe alles voorzichtig naar... Ja, wel. Wanneer is het genoeg? Dat kan ik je nou wel zeggen. Als ik gezond blijf, want dat is natuurlijk het allereerste. Grootste goed, ja. Grootste goed, ja. Ja, zeker. Als ik gezond blijf, dan wil ik hierna nog 2 keer of 2 jaar meedoen. Of ik volgend jaar daar meedoe, dat is weer iets anders in 26. Kan het ook verspreiden over meerdere jaren, bedoel je? Maar in 2027 zou het dan mijn afscheidsjaar zijn. En dan is het ook tevens het 44 jaar bestaan van ons buurtrednersstichting. En dat is voor jou een moment... En dat is voor mij een moment om te stoppen, denk ik. Dan ben ik 75, dan denk ik dat het goed geweest is. Ja. Je moet stoppen. En dat zei Arnold Koen altijd, en dan moet ik hem wel gelijk geven. Je moet stoppen voor als ze zeggen, dan gaat er beter uit kunnen halen. Ja. Nog, ik zou niet zeggen op je hoogtepunt, maar als het nog goed is. Nou Frans, dankjewel in ieder geval. En succes de komende weken. Goed. En we gaan ervan genieten. Ja. En ga je ook, hè? Succes. Oké. Dankjewel. Ja, proost. Proost. Wij zijn met thuis mee 5 kinders en wij hebben al een eigen papa.
Waar is oma dan? Als ze die kost zien, dan kosten ze wel ruiken. Is zo'n groot geel ding op. In de pauze nog die vossen dat een pisbak was.